Van een betonnen muur naar een levendige muurschildering. Maastricht wordt steeds kleurrijker. Nou, en we hebben het even gevraagd, kan je er iets vrolijks van maken? Iets wat warmte uitstraalt. En toen heeft hij gedacht, nou kan er geen radiator op schilderen. Maar wat ik wel kan, is een warme wollen sjaal, een gebreide sjaal. En Solar Festival brengt Roermond weer in een feeststemming. En ook een levendige campingcultuur. Wij zaten denk ik rond 10:30 of zo, dus dat was al op tijd. Maar de moeite waard, want we zijn de eerste, dus het kan beginnen. Dat en meer zie je in Rondje Limburg. Goed dat je kijkt naar Rondje Limburg. Met een wat ander gezicht dan je gewend bent. Brechtje is even met vakantie. De komende 2 weken neem ik het van haar over. En dat doen we hier in Maastricht. Het is wat regenachtig. En we beginnen bij de muurschilderingen in Maastricht. Kleurrijk en daar komen er meer van. Ja, we staan in de Via Appia. Dat was een rafelrandje van Witte Vrouwenveld. En het is nu een straatje met een gouden randje geworden. Echt heel letterlijk. Het gaat hier om het straatje dat de Frankenstraat verbindt met de Albert Heijn aan de Scharnerweg in Witte Vrouwenveld. Kunstenaar Dave de Leeuw is aan de slag geweest en heeft een doodeenvoudig betonnen muurtje omgeschilderd tot een levendige muurschildering. En dit straatje, als mensen daar doorlopen s'avonds, dan voelt dat onveilig. Dus er is ook al een lantaarnpaal bijgekomen, het was niet vrolijk. Nou, en we hebben het even gevraagd, kan je er iets vrolijks van maken? Iets wat warmte uitstraalt. En toen heeft hij gedacht, nou kan er geen radiator op schilderen. Maar wat ik wel kan, is een warme wollen sjaal, een gebreide sjaal. Dave heeft hier staan schilderen en verschrikkelijk veel aanspraak gehad van buurtbewoners van allerlei soort. Want dit is een hele diverse buurt die elke keer de vorderingen kwamen zien en een duim opstaken, praatje aanknoopten. De muurschildering maakt deel uit van een groter project. Zo komt er een route langs verschillende kunstwerken in de wijken. We zijn eigenlijk bezig in de hele wijk Wiekerpoort en Witte Vrouwenveld om buurten vrolijker te maken in een project van de burgerbegroting. En dat heet de Groene Zwalker. Dan zwalken we over de groene lopen heen via een wandelroute langs bestaande kunstwerken, nieuwe muurschilderingen en gepinte nutskastjes. Op 19 september dan gaan we live. En het is een audioroute, maar in het kader van het Maastrichtjaar hebben we ook geld gekregen om er een boekje van te maken. En dat wordt in een hele grote oplage wordt dat gedaan. Dan wordt het eerste exemplaar aan wethouder Manon Fokker uitgereikt. De muurschildering in Witte Vrouwenveld heeft in ieder geval genoeg herkenningspunten. Een gebreide Maastrichtse ster. De muur heeft ook al een carnavalsmedaille gehad. Een huisje. Dat is iemand die aan het schilderen is. Een stadsduif. Daar heb je een Alzheimer bloemetje, vergeet me nietje. Hier herken je gelijk de mosasaurus in. Dat zijn dus patches, hè, alsof het erop genaaid is. Dat is onze eigen korenwolf. Een heleboel kindertjes die langskomen, die moeten echt eventjes goed kijken. En het wordt ook al een beetje selfie-spot af en toe. Dat is weer een Maastrichtse ster. Nog een ster. Ja, wat dat is, weet ik niet. Van Dave mag je altijd erbij denken wat je wil, maar misschien is het een bokkenrijder. En daar heb je die wegwijzer uit de Romeinse tijd, Via Appia. Ja, een kleurrijk beeldje hier zo in Maastricht. En wij gaan nu naar Venlo, want een 13-jarige springruiter uit Venlo, die won op het EK goud en die treedt daarmee in de voetsporen van zijn vader. Coming true. 72 fences. He's never touched one. And that is how you win a gold medal. Congratulations to the European champion. It goes to Pedro Mansa. Ja, ik heb hem sinds april vorig jaar. Ik kan niet zeggen dat hij heel aardig is. Ja, ik kan een kind van 2 jaar opzetten, hij gaat niks doen. En hoe langer je een paard hebt, is het ook makkelijker om te weten wat je moet doen. Met 2 maanden zat ik op een paard, dus ik kan niks anders dan dit. Dus ja, voor altijd. Het talent heeft Pedro niet van een vreemde. Zijn vader is de wereldberoemde topspringruiter Yuri Mansour. Opvallend genoeg begon Yuri zelf pas op 14-jarige leeftijd met paardrijden. We didn't have any tradition on the sport, so I was the first generation.
And actually some weekends I could go to the center of São Paulo where I come from and ride some ponies, pay to walk for 5 minutes. And I always liked the horse, but that was the only experience I had. And one day when I was 14, I escaped school and I was looking to the newspapers in Brazil, and I saw a publicity for a breeder, and then I did call him and ask how much was a horse, and he said a young foal was $100. And then I said, wow, it's cheaper than a dog. So I went to my mom and I said, the horse is really cheap. Could you buy? And she said, yeah, if it's $100, I buy. So that was my beginning as 14 years old, and then I went to a little club, and then to another club, and yeah, that was my beginning. Yeah, and your son also rides here. Can you tell the difference in the chances you get in this field in comparison to Brazil or Sao Paulo and the chances you get here? Netherlands and Europe in general has a lot of tradition in this sport. So just the fact that he's living here opened already more doors, because there is horses everywhere and chances everywhere. And obviously when he's the second generation, all the doors are already open. There is a lot of mistakes he can avoid. But obviously there is also more pressure to succeed because he has already more opportunities. To be honest, what I try to do is make him understand that if he has a goal, if he has a dream and work hard, everything is possible. Dus gewoon wat hij ook altijd doet, is gewoon hard werken, niet opgeven en gewoon door blijven gaan, zelfs als het niet makkelijk is. Die instelling betaalde zich uit tijdens het EK. Samen met zijn paard Hotmail reed Pedro een foutloze ronde en bleef hij op 0 strafpunten. Ja, ik probeerde gewoon niet aan EK te denken. Zoals mijn vader ook zei, je moet denken in wat je doet en niet wat je krijgt als je het goed doet. Dus je moet gewoon in de finale, bijvoorbeeld in de individuele finale, dat hij zegt, denk niet aan de medaille, denk wat je moet doen. I know also that he is in good form and he's really well prepared, and we are really connected since he started to ride. We work together, so actually is enough. You train your son, but do you notice that you maybe sometimes also learn from him as For sure, and every time you explain something or you have to teach somebody, you always learn about some things you do without really realize how you do. When you have to explain, you learn about the process, you learn about what you are doing. So it's really a rich process. Straks nog meer jong talent, want Luna staat op 16-jarige leeftijd met een eigen concert in de AVAS Live in Amsterdam. Dat je gewoon beseft dat je daar voor 4000 bezoekers dadelijk een show gaat geven, dat is echt bizar. En ik heb er nu echt al heel veel zin in. Maar eerst naar Meijel, want na 60 jaar sluit daar familiebedrijf Meeuwis. Steeds minder volle kledingrekken en schoenenplanken bij Meeuwis in Meijel. Na bijna 60 jaar gaat de winkel aan de Heldense Dijk dicht. De sluiting markeert het einde van een onderneming die generaties lang voorzag in schoenen, mode en sportartikelen. Niet alleen voor inwoners van Meijel, maar voor mensen uit de wijde omgeving. Ja, we waren altijd regiogericht. En door de groei die in de loop der jaren is gemaakt in het assortiment en alles, was het gewoon bekend. Heel ver in de omtrek. Alleen veranderende tijden brengt verandering met zich mee. En om een loop die er eenmaal uit aan het raken is weer op gang te krijgen, dat is in deze tijd niet meer zo heel makkelijk, helaas. Volgens eigenaren Peter en Erika speelden meerdere factoren een rol bij het besluit om te stoppen. Door de coronapandemie maakte het bedrijf 2 moeilijke jaren door. Net toen het eindelijk beter ging, begonnen langdurige werkzaamheden aan de Meijelse brug. De winkel was toen 8 maanden lang niet of nauwelijks bereikbaar. Ja, dat is wel echt de doodsteek geweest. We hebben natuurlijk van tevoren ook wel met corona en dergelijke wat zwaardere tijden gehad. Maar dat leek allemaal weer goed te komen. Maar toen de brug eenmaal gesloten was, was ook het volk weg. En we dachten en hoopten dat het daarna weer op gang zou komen. Maar helaas is dat niet meer gebeurd. Dus, en dan moet je op een gegeven moment keuzes gaan maken die wat minder leuk zijn, maar wel de meest voor de hand liggende dan. Bijna 60 jaar geleden openden de deuren van Meeuwis voor het eerst. Erika's ouders begonnen de winkel toen in een houten loods aan huis. In de jaren daarna groeide het bedrijf steeds verder door.
Dat liep steeds beter en dat werd uitgebreid. En toen werd eerst het eerste gedeelte van de winkel gebouwd, daarna het tweede gedeelte. En ja, eigenlijk kwam mijn broer erin, ik erin, de aangetrouwde erin en personeel. Dus het liep super. Sportverenigingen hadden wij een aantal, een stuk of 10 hier in de buurt. En dat was op zich ook wel een goede pijler voor het bedrijf. En dat is dan ook echt jammer, die hebben zelf eigenlijk ook weer andere adressen moeten zoeken. In dit verhaal, omdat we eigenlijk met sport gestopt zijn. Daar zijn we een half jaar geleden mee gestopt. Omdat we het eigenlijk toen de beslissing namen van we gaan er toch in zijn geheel mee stoppen. Volgend jaar zou de winkel 60 jaar bestaan. Dat Erika en Peter dit diamantenjubileum niet meer mee gaan maken is voor het echtpaar een grote teleurstelling. Ze waren van plan om het groots te vieren. Nee, dat is wel echt heel jammer. 50 hebben we nog, 50 hebben we nog lekker royaal kunnen vieren en dat was top. Ja. Maar ja, daarna zijn er natuurlijk ook wel heel veel ontwikkelingen geweest. Niet alleen voor ons, maar ja, met de coronajaren natuurlijk voor iedereen. Ja, die veranderingen die dat allemaal in gang heeft gezet, ja, dat kon je toen niet voorzien. We hadden al ideeën ontwikkeld om wat we zouden gaan doen. En ook een reisje voor personeel en dat soort zaken. Spijtig dat het 60-jarig jubileum dus niet meer gevierd kan worden. Maar in Roermond is het wel feest, want daar vindt Solar plaats. En ook op de camping zit de sfeer er al goed in. Allereerst. Hoe lang heb je al gewacht? Wij zaten denk ik rond 10:30, 11:30 of zo, dus dat was al op tijd. Maar de moeite waard, want we zijn de eerste, dus het kan beginnen. En nu al kapot? Hij is nu al kapot. Wat verschrikkelijk zeg. En vorig jaar ging het een beetje mis met de bollenkarren, dus we dachten dit jaar pakt het gewoon aan. We zijn op Marktplaats gaan kijken voor een mooie grotere kar. Want de karretjes vallen allemaal om, was vorig jaar een beetje een probleem. Dus ja, vandaar dat we dit jaar dit neergezet hebben. Jij dacht, ik neem de hele vuilbak. Jazeker, dat is lekker makkelijk. Bollenkarren gaan altijd verrot. Doe je het ieder jaar op deze manier of was je dit jaar geïnspireerd door iets anders? Nee, dit is eigenlijk de eerste keer, maar in Zwitserland doen ze dit allemaal. En ik was daar op festival geweest en het was best wel handig, dus daarom. Is dit de manier om je zooi op de camping te krijgen? Ja, je ziet het, het is ideaal, het werkt. Het is een terugkerend recept eigenlijk. Elk jaar dit karretje. Never change a winning team. Never change a winning team, het werkt elk jaar opnieuw. Zo zie je maar. Ja, ik had het vorig jaar gezien en toen was het echt niet te doen. Toen waren al die banden kapot gegaan en deze is wel een stuk steviger, ja. Vorig jaar hadden we dus een bolderkar die was gesneuveld. Nou, dat was niet genieten, maar alles gaat vlekkeloos met deze wagen. Niet normaal. En hoe hebben jullie die wagen hier gekregen? Ja, gewoon geleend, zullen we maar zeggen. Ja, weet je wat het is? Als ik wieltjes zijn gehad, ging het toch een stuk makkelijker, dit. Ja, een gezellige boel daar dus in Roermond. En waar het ook gezellig is, dat is in Valkenburg aan de Geul. Want de vrolijke corgi Hans is daar een hit op social media. Corgi Hans uit Valkenburg aan de Geul is een hit op social media. Samen met zijn vriend en buurhond Opie gaat hij dagelijks op avontuur. De filmpjes van de vrolijke viervoeters zijn inmiddels goed voor zo'n 90.000 likes. We hebben Hans opgehaald in het asiel een jaar of 5 geleden. En altijd een hele lieve hond geweest. En ik denk een jaar of 3 geleden zijn we begonnen met een Instagram-account. En heb ik een liedje geschreven, wat ik eigenlijk voor de verjaardag van Eva, mijn vriendin, had gedaan. En dat werd toen opeens door heel veel andere mensen die ook een hond hadden gebruikt. Dus dat was eigenlijk de eerste keer dat Hans een beetje viraal ging. En toen zijn we ongeveer een half jaar, denk 3/4 jaar geleden, begonnen met filmpjes uploaden. Van Hans en de buurhond. En dat gaat keihard, dat is wel grappig. In het dagelijks leven is Bert DJ. Onder de naam Nothing But Funk produceert hij zijn eigen muziek en draait hij DJ-sets op de grotere festivals. Voor de verjaardag van Eva produceerde Bert een eigen liedje voor Hans, dat binnen no time viral ging. Ja, dat was eigenlijk gewoon echt een grapje. Dus ik zocht nog iets leuks voor de verjaardag erbij, zeg maar. En het is eigenlijk gebaseerd op een Japans kinderliedje, dus ik kan ook niet zeggen dat ik het helemaal zelf verzonnen heb. Maar wel herbewerkt en ja, eigenlijk het was echt iets van 30, 45 minuten werk en dat heb ik gewoon voor die verjaardag alleen gedaan en als Happy Dog Song geüpload.
En een beetje ook uit het oog verloren tot een paar maanden later. En toen waren er echt duizenden video's, dat was echt bizar. Mensen vinden korkjes heel schattig. Mensen vinden denk ik ook de combinatie dat hij altijd met de buurhond op pad is. Juist een hele grote hond is, vinden ze heel erg leuk. Ik krijg wel eens te horen dat mensen net een Disney film vinden. En ja, ik weet het niet. Het wordt alleen maar gekker, zeg maar. We krijgen zelfs berichten uit Amerika van mensen die je missen als we even een paar dagen niks plaatsen en zo. Dus dat is wel grappig. Hans heeft het inmiddels prima voor elkaar. Met lieve baasjes, een beste vriend en duizenden volgers op social media. Hopelijk volgt er nog meer leuke filmpjes van Hans. En dan gaan wij nu naar Luna. Want met haar 16 jaar staat zij dus binnenkort in de AFAS Live met een eigen concert in Amsterdam. Sinds Luna Sabella uit Belveld 4 jaar geleden het Junior Songfestival wist te winnen, zit haar carrière in de lift. Meerdere nieuwe nummers en shows volgden elkaar op en volgend jaar komt daar nog een bijzondere show bij. Dan staat de 16-jarige artiest namelijk met een soloconcert in AFAS Live. Ja, toen het woord AFAS eigenlijk viel, toen dacht ik wel van... Wat? Wow, dat zou echt insane zijn als dat ooit zou lukken. Ik had nooit verwacht dat dat volgend jaar al zou zijn. En ja, toen uiteindelijk ook toen het werd bekendgemaakt, dacht ik ook wel nog steeds van... Dit is echt een soort van koortsdroom of zo, zeg maar, waar ik in zit. Dat je gewoon beseft dat je dadelijk voor 4000 bezoekers dadelijk een show gaat geven. Dat is echt bizar en ik heb er nu echt al heel veel zin in. Momenteel is de Belveldse nog aan het bijkomen van haar tweede theatertour, waarvoor ze de afgelopen weken 10 shows deed in 8 verschillende steden. Ik vond het echt gewoon nog leuker dan vorig jaar. Ik vond het vorig jaar echt al fantastisch. En om het dan dit jaar weer te doen was echt zo onwijs leuk. Wat maakt het anders dan het jaar ervoor? Ja, het is natuurlijk weer een hele andere show. En het voelde ook heel anders, want ja, vorig jaar was het de eerste keer dat ik ooit voor mijn eigen theatershow in het theater stond. Dus dat was ook heel erg inkomen van hoe gaat dat nou allemaal en hoe vind ik daar een beetje mijn eigen weggetje in. En ja, dit jaar wist ik ook een beetje wat ik kon verwachten van de theatertour, dus stond ik er ook een stuk chiller in. We gaan volgens mij al binnenkort wel beginnen met de eerste repetities en al lekker oefenen. Dus dat is wel fijn dat je lekker vroeg begint. Want ja, er moet natuurlijk wel een knaller van een show gaan staan daarna vast. En dat we gewoon lekker lang gaan repeteren en lekker er naartoe gaan werken. Hoe ziet een ideaal optreden voor jou in de AFAS eruit? Ja, echt gewoon een heel groot feestje. Ja, een grote La Festa, om het zo maar te zeggen. Met alle fans, leuke gastartiesten en heel veel dansers. En gewoon echt een fantastische show van maken. Dat als iedereen de zaal uitloopt, dat ze echt denken van... Oh, dit was echt een leuke avond. Dit was ons rondje Limburg voor deze week. Volgende week ben ik er weer. Tot dan.